You know my cousin is, bro. You know what Yes, man. What about Perry Grace now? Yeah, you know what Yo, happened? I want. Yes. Wat sê julle? Hey, bro, kalm bro. man. Yes. Maar kijk die broer van mij. Nee, wat heb ik gekregen? Swat bij Jackie Chan. Maar bro, ik kan weer van Jackie Chan. Allemaal nog slaan. Nou, span me, bro. Zomaar black Span. Ontspan, hoe bedoel je, mijn broer? Jaraba? Is hij zo oud? Mijn broer, Jackie Chan. Hoezo? Ja. Mijn broer, ik kan weer bekleed. Met wie? Met wie? Met wie? I can bring someone now. Oh, bring a guy, man. Bring him now. Jaraba? Kijk eens Die daar. man, mijn broer. Mijn broer, dit is steek, mijn broer. Nee, mijn broer, ik steek nou, mijn broer. Wat is Kijk, dit? kijk, mijn wijn nou. Ik heb hier, mijn broer. Ik heb hier, mijn broer. Oh ja, sta maar achter jou. Ja, sta maar achter Hou jou. je plan mee, man. Oh, ik kijk achter jou. Kijk hier. Ja, oh. Jezus! Jaraba, wat het mijn man nou weer gezegd? No Hij problem. weet, ik ga doen met hem. Oh, waar is je black belt, man? Check it in. Wat zit hij, broer? Yo. Oi. Dan gooi je telefoon trek, man. Goed. Wie? Yo. Ik? Die 5 sets, Ik 18 hou van andere wat vraag. mensen. Weet je, mijn pa was wat? Mijn pa was man, wat? Mijn don't man had lie, niks man. voor mij vergeten. You feel fighting says 1800. Wat is Fight dat? now. Nee, ik kan niet met mijn broer bekleed, niet mijn broer. Als ik mijn home ga bekleden, had het al weer racism. I'm surprised. Hoe shoot surprise, mijn broer? Wonderful. Sorry, man. Wonderful. Extraordinary. Yo, hij is groot, broer.